आ गया तो बहुत पछताएगी तू मेरे सपनों की रानी कब आएगी तू. Radio SKS is een dienstverlenend radiostation voor de samenleving in Nederland en ver daarbuiten. Radio SKS richt zich voornamelijk op etnische minderheden. Radio SKS zal zich vooral richten op het verspreiden van informatie over gemeentelijke instellingen. Daarnaast zendt Radio SKS het Nederlandse nieuws uit in een aantal buitenlandse talen. Uiteraard ontbreken de amusementsprogramma's ook niet. Al deze programma's worden bedacht en gemaakt door vrijwilligers uit verschillende allochtone groepen. Wij zijn vrijwilligers en wij werken uitsluitend met vrijwilligers. Daarom zijn wij op zoek naar enthousiaste mensen die graag een bijdrage willen leveren aan het succes van Radio SKS. Ervaring met radio maken is nuttig, maar niet echt een noodzaak. Kortom, wij zoeken vrijwilligers. Informatie 036 545 1763 of 06 467 47293. Radio SKS. Alleen samen krijgen we het coronavirus onder controle. Daarom blijven we zoveel mogelijk thuis en gaan we alleen naar buiten als het echt nodig is. We geven elkaar dan de ruimte. In de supermarkt, op straat en onderweg. Want alleen samen kunnen we 1,5 meter afstand houden. Alleen samen krijgen we corona onder controle. Don't miss it. It's only your choice. It's Radio SKS. Music on SKS Radio. Altijd thuis in de regio. Het station dat je verrast. Voor jou. U kunt natuurlijk huis aan huis aanbellen. De hele dag kriskras rondrijden met een megafoonwagen. Maar als u echt effectief met uw bedrijf wilt adverteren, dan kiest u voor reclame op Radio voor het vergroten SKS. van uw naamsbekendheid of het aankondigen van een speciale actie. Want met meer dan 140.000 inwoners u hoort dit spotje nu toch ook? Adverteren op Radio SKS. dat werkt. समंदर पार बसी है मेरे देश की दुनिया धरती का हर कोना कोना मेरे देश की दुनिया सबसे रिश्ता बांध चुकी है मेरे देश की दुनिया सरहद सीमा लांघ चुकी है मेरे देश की दुनिया वसुधैव कुटुंबकम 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 अमरीकी अंकल है मेरे अफ्रीकी है फुफ्फा ताए जी अंग्रेजी मेरी चेचनिया के चच्चा राखी है पर जाई मेरी मोरक्को के मामा दिनवर की दीदी और ग्वाटेमाला की खाला Armoede. Laten we het daar eens over hebben. Ga naar sieren.nl. Let's open our hearts, let's join our paths. Let's open our hearts, let's join our paths. Let's make the world our family. Build a world without barriers. Live together, live merrier.
Your international radio station. Radio SKS. Stay tuned. Het kabinet heeft beloofd dat alle gedupeerde ouders in de toeslagenaffaire voor 1 mei 30.000 euro krijgen, maar volgens Trouw lijkt dat niet te lukken. De regeling leidt tot chaos op de afdeling van de Belastingdienst die de compensatie moet regelen. De afdeling staat volgens de krant onder grote druk. Er heerst een interne strijd en personeel vertrekt. Getroffen ouders vrezen opnieuw in de knel te komen. Over een uur begint in Den Haag het debat over de vrijgegeven notulen van de ministerraad over die toeslagenaffaire. Volgens verslaggever Ewout Kiewiet wordt het meteen vuurwerk. De meest uitgesproken partijen die mogen het debat aftrappen. Azarkan van Denk, Wilders van de PVV en Marijnissen van de SP. En deze partijen dreigen opnieuw met een motie van wantrouwen richting premier Rutte. En de vraag is nu eigenlijk of die oppositiepartijen daar echt een deuk in kunnen gaan slaan. Of, ja, zoals we eigenlijk bij eerdere debatten zagen, dat Rutte dan toch weer te ongrijpbaar is voor die oppositie. Het gaat weer wat beter met Shell. Na een recordverlies van 18 miljard vorig jaar was er in de eerste maanden van dit jaar winst, zegt verslaggever Charlotte Waaiers. Nu bleef er onderaan de streep 4,6 miljard euro over. Is een beetje vertekend omdat Shell onder andere meer verdiend heeft aan wat ze verkocht hebben. Ze hebben een aantal dingen verkocht. Dus dat hielp mee. Maar goed, het ziet er in ieder geval een stuk beter uit dan vorig jaar. En ook is de olieprijs gestegen doordat er minder wordt opgepompt en de vraag toeneemt. Moderna gaat volgend jaar 3 keer zoveel vaccins produceren. De farmaceut gaat uit van 3 miljard doses. Volgend jaar moet een groot deel van de wereldbevolking zijn eerste prik nog krijgen. Daarnaast hebben mensen die al gevaccineerd zijn mogelijk een nieuwe injectie nodig om opnieuw goed beschermd te zijn. Het weer, ja, het is gedaan met het zachte en zonnige weer. Vandaag veel bewolking en buien, lokaal is er kans op onweer en veel regen. In de loop van de dag klaart het wat op. Het wordt hooguit 13 graden. Oh, dankjewel. Bij Alping hebben we nu duurzame deals. Next generation. We are the hottest, the latest sensation. No Monday, no Sunday. Every day's fun day. It's your choice, it's your stream. SKS. En dan is het nu weer tijd voor een vol uur muziek en informatie op Radio SKS. Radio SKS. Alleen samen krijgen we corona onder controle. Radio SKS, meer dan een muziek alleen. Yes, we can. Bij Radio SKS, ja, dat kan. Slimmer adverteren bestaat niet. Een banner bij Radio SKS betekent uw site of bedrijfsnaam wordt vele duizenden keren per dag gezien door een multicultureel publiek. Kuliang Panesi Sinesi Blakaman, Radio SKS is voor ons allemaal. Direct resultaat, meer bekendheid en meer bezoekers op uw site. Flexibele plaatsingsmogelijkheden voor een vast maandbedrag. Zeer betaalbaar, al vanaf €90 per maand, met opstartkosten van €25. Contractduur minimaal 3 maanden. U steunt ons initiatief en zo kunnen wij de site en het radiostation blijven ontwikkelen. Informatie algemeen telefoonnummer 036 545 1763. Ria Mandjes 036 53 29 43 4. Telefoon 06 398 928 en 855. E-mail radio-sks@live.nl. Radio SKS, meer dan een muziek alleen. Yes, we can. Bij Radio SKS, ja, dat kan. Slimmer adverteren bestaat niet. It's only your choice. It's Radio SKS.
Hari Om, Namaste Narayana. Dus opnieuw Swagatam. Welcome to Radio SKS, your choice, your station. Hey, मेरी आवाज की दोस्तों, मेरा प्यार भरा नमस्कार दोस्तों भाई बहनों। जहाँ तक कि मेरी आवाज पहुँच रहा, बस मेरा पैगाम प्यार ही। जो बीमार, लाचार या हॉस्पिटल में है, परम पिता परमेश्वर से उनके तंदुरुस्ती के लिए प्रार्थना करता हूँ। हर एक जो अपने घर पे कोई कार्य उठाना है, रेडियो एसकेएस की ओर से हार्दिक बधाई और शुभकामनाएं पेश है। मेरी आवाज के दोस्तों, Hey, मेरी आवाज की दोस्तों, nogmaals van harte welkom, beste luisteraars, to Radio SKS, your choice, your station. Het is vandaag donderdag 29 april 2021. Wens je een hele goede morgen, nogmaals hier bij Radio SKS met de Morning Show with SKS Zoen. छलका ये दिल का जाम है, हर गीतों भरी ये शाम है, छलका ये दिल का जाम है, जॉनी है मेरा नाम यारो। अरे नहीं यार, SKS Zoen है naam मेरा यारो. Nogmaals, beste luisteraars, van harte welkom to Radio SKS. Jawel, we beginnen zo meteen met natuurlijk jouw numerologische berekening hier bij Radio SKS van de dag 29 april 2021. Hoe staat het jouw leven vandaag, beste luisteraars? En natuurlijk ook morgen. Heb je daar interesse in? Wil je daar wat van weten? Dan kun je gerust je geboortedatum toesturen naar de WhatsApp van Radio SKS. En ik zal u vertellen van hoe het in elkaar zit eigenlijk met, met uw dag van vandaag, zou ik zeggen. Zo gezegd, zo gedaan. Uw horoscoopdag voor deze dag, dus bij me noem. Jawel. Met je geboortedatum natuurlijk, hè, ga je kijken van hoe het vandaag met u zit. Jawel, en wat je verder in het leven kan doen of beter kan laten. Wees er snel bij, dus bij me. Ik kan niet veel van dit soort dingen behandelen. Dus als ik jouw geboortedatum en jouw geboortenaam heb, dan kan ik nog heel wat over jou vertellen hier bij Radio SKS. Het kan natuurlijk allemaal anoniem. Dan noem ik alleen de geboortedatum en dan weet u van wie dat is natuurlijk. Hè? Maar wil je gewoon, open kaart spelen, dan is dat ook mogelijk. Don't worry, be happy. Jawel, dus op die manier gaan we vanmorgen aan de slag met het ochtendprogramma. En daarbij wil ik u natuurlijk ook van harte welkom heten hier bij Radio SKS op deze mooie ochtend. Jawel, ondanks veel regen, heb ik gehoord, maar we mogen hier niet klagen. Dus als je kijkt wat er in Suriname gebeurd is, Migado, scholen zitten helemaal eronder. Ik kan niet meer naar school toe. Huizen lopen helemaal onder. Het regen als gekken daar in Suriname. Ja, dat is erbij benoemd. Wens jullie trouwens wel sterkte hoor met deze regen in Suriname. En dat, Kaboli Hamorage. कहना चाहता हूँ कि स्वागत करना चाहता हूँ प्रोग्राम में शर्ली परसू मेरा प्यार भरा नमस्कार। पवन कुमार इंडिया शहर से प्रोग्राम में शामिल हुआ है। पवन कुमार एंड पूनम मेरा प्यार भरा नमस्कार। ओक्रिया van harte welkom to Radio SKS। चंद्रा महावीर मेरा प्यार भरा नमस्कार, वेलकम। और आगे में देखा जाए तो दोस्तों भाई बहनों, बॉयक कुंजी बिहारी, बड़ी दिनों बाद दर्शन हुआ। भाई साहब धन्यवाद, आप अपना दर्शन दिया है। आगे देखा जाए तो योसेफिन जादूनाथ प्रोग्राम में शामिल हुआ है। वेलकम एंड जस्ट एंजॉय। जवेल दोस्तों भाई बहनों, हेना भी साथ दे रहा है। साथ ही साथ में योसेफिन जादूनाथ, चित्रा गणपत,
Jawel, van harte welkom दोस्तों भाई बहनों. जोश इंजॉय और भूलना मत अपना मनपसंद का गीत रेडियो SKS प्रोग्राम में मांग करने के लिए. Saat en saat met natuurlijk ben je nieuwsgierig naar jouw dag van vandaag. Stuur jouw geboortedatum en je geboortenaam naar Radio SKS. Er mag geen één letter verkeerd zijn, want dan krijg je een verkeerde meting. Hè? Ja, zo is dat. Miss Kausal Hemai, met Apia Namaskar ook. Van harte welkom to Radio SKS on the morning show. Jawel. शुरुआत करते हैं दोस्तों भाई बहनों में द चॉइस ऑफ द डे. आइए सुनते हैं द चॉइस ऑफ द डे. उसके बाद में यूं ही तुम्हारा साथ चलते रहेंगे गीत संगीत के साथ में. मजा दिलदारा आया मजा दिलदारा दिल हमारा ना आवारा ना नकारा ना बेचारा बदली है राहें मंजिल ने हमको नजदीक आके अब है पुकारा. ओ क्यों मेरे यारा मेरे यारा क्यों मेरे यारा हाँ मेरे यारा हो क्यों मेरे यारा हाँ मेरे यारा क्यों मेरे यारा हाँ मेरे यारा आया मजा दिलदारा. अब ना किसी से झगड़ा करेंगे अब ना कोई हम लफड़ा करेंगे अब ना किसी से झगड़ा करेंगे अब ना कोई हम लफड़ा करेंगे. कसम उठा ली देंगे न गाली कोई नहीं अब दुश्मन हमारा. क्यों मेरे यारा हाँ मेरे यारा क्यों मेरे यारा हाँ मेरे यारा ओ क्यों मेरे यारा हाँ मेरे यारा क्यों मेरे यारा हाँ मेरे यारा आया मजा दिलदारा. अब समझे तदबीर से ही तकदीर बदल सकती है. हो सच्चाई से ख्वाबों की तस्वीर बदल सकती है. राज़े हमने जान लिया है जग से न जीता खुद से जो हारा. क्यों मेरे यारा हाँ मेरे यारा क्यों मेरे यारा हाँ मेरे यारा ओ क्यों मेरे यारा हाँ मेरे यारा क्यों मेरे यारा हाँ
ऐसा रहबर मिल जाए सबको, दुनिया तो क्या है पाले वो रब को, गर ऐसा रहबर मिल जाए सबको, दुनिया तो क्या है पाले वो रब को। रब तो सभी के दिल में बसा है, सबको उसी रहबर का सहारा। क्यों मेरे यारा, हाँ मेरे यारा, क्यों मेरे यारा, हाँ मेरे यारा, क्यों मेरे यारा, हाँ मेरे यारा, क्यों मेरे यारा, हाँ मेरे यारा। आया मजा दिलदारा, आया मजा दिलदारा, दिल हमारा ना आवारा, ना नकारा, ना बेचारा। बदली है राहें मंजिल ने हमको, नजदीक आके अब है पुकारा, क्यों मेरे यारा, हाँ मेरे यारा, क्यों मेरे यारा, हाँ मेरे यारा, क्यों मेरे यारा, हाँ मेरे यारा, मेरे यारा, हाँ मेरे यारा, क्यों मेरे यारा, हाँ मेरे यारा, क्यों मेरे यारा, हाँ मेरे यारा। O मेरे यारा ओ दिल दारा, यूं ही programma mee pees kritten. Jawel, the choice of the day. Dus op hebben ik zei tegen u van, u kunt, ik kan u zeg maar een of andere over u vertellen op deze dag, vanaf deze dag naar voren. Jawel, dus op hebben met uw geboortedatum en je boeknaam natuurlijk. En de eerste is binnen, beste luisteraars, en dat is van 7 juli 1958. Heet u van harte welkom bij Radio SKS Dost en bedankt om mij in vertrouwen te nemen om dit voor jou te mogen uitzoeken. Dus wat betreft jouw creativiteit. Ontwikkel jezelf op lichamelijk, geestelijk en spiritueel gebied en leer jezelf te vertrouwen. Train jezelf om niet op inspanning van anderen te leunen en bevrijd je van remming die je tegenhouden je doelen na te streven. Je bent een pionier, onafhankelijk en creatief. Ontdek je eigen waarde en zo zul je medemens op de juiste waarde inschatten. Wat betreft disciplineer zijn, leer je eigen vrijheid te begrijpen zoals ik u dat net vertelde. Nieuwe plekken te aanvaarden, word je getraind onverwachte situaties aan te kunnen en een schat van ervaringen op te doen. Laat de kansen om je geestelijk te verrijken niet voorbij gaan. Overbelast jezelf niet met de zware verplichtingen. De kunst is om je vrijheid goed te gebruiken, zodat je wezenlijk vrij wordt. Jawel. Dus kijk tegen Age Puramiki, stel je onafhankelijk. Luister naar je intuïtie. Neem in deze fase nog geen besluit. Je bent aan het oriënteren. De inertie van jou, de ene is creatief, maak daar gebruik van. Daarmee los je problemen in een flow op. Denk niet te moeilijk. Dat werkt vooral als een procesvertrager. Ja, Dost, laat, zeg maar, wat betreft jou, zeg maar, persoonlijk, jawel, laat de dingen ontstaan. Ga er niet bovenop zitten. Relax. Nothing is under control. Hoe minder je stuurt, hoe fijner de flow. Neem zeker ook de tijd om te genieten. De inertie van de 5 brengt afwisseling, vrijheid en nieuwe inertie. Gelooft u in numerologie? Dus we hebben de beste luisteraars. Want dit is uitgemaakt ook uit de numerologie van de mens en de datum van vandaag. En natuurlijk jouw geboortedatum en jouw boeknaam. Jawel. Ik zou zeggen van ontdek de ware zin achter het bestaan. Streef niet naar aandacht, maar naar inspiratie. Door echt te zijn ligt geestelijk inzicht overal op je te wachten. Dit kan zowel in rust en vrede als
in verwarring, van verbijstering. Je kunt gaan waar je wilt. Door je intensiteit wordt je kansen geboden om zelfs menselijk als spiritueel vlak. Leer op je intuïtie te vertrouwen, wordt keer op keer gezegd. Mensen en ieder situatie het beste dat erin zit. Jawel. Wat betreft jouw karakter moet ik u vertellen. De ontwikkeling van jezelf op lichamelijk en geestelijk en spirituele gebied. Jawel, dat is niet zo erg spannend, moet ik u vertellen. Je moet op jezelf vertrouwen en dat is erg belangrijk. Je natuurlijke levensfiguur zou ik zeggen. Word je bewust van je innerlijke kracht en gebruik deze in de materiële wereld. Besef dat je materiële en spirituele wereld in feite één zijn. Organiseer en delegeer je zaken goed. Als je effectief en met wijsheid te werk gaat, zul je succes behalen. Jawel. Verder wordt gezegd van ontdek de waarde van vriendschap, schoonheid en vrolijkheid. Waak voor gepiekerdheid en angstgevoelen. Wees gelukkig en ontwikkeld. Jawel, laat je talenten die het leven je gegeven heeft, vervolmaakt het gevoel van humeur en de gave van het woord zonder jezelf op de voorgrond te zetten. En wat verder betreft de doener, leg fundament voor de toekomst die stevig en duurzaam zijn. Dienstbaar opstelling leidt tot blijvende resultaten. Zorg dat jij jezelf de baas wordt door zelfdiscipline, regelmaat en zelfbeheersing. Leer de waarde van jouw arbeid kennen door te doen wat er gaande moet worden op het gebied dat georganiseerd effectieve wijze. Ja, dus dat was het een beetje. Ik hoop dat je er wat mee kan. En er wordt heel vaak gezegd van dat je toch creatief moet zijn en onafhankelijk. Jawel. En je zaken goed op orde stellen. Mevrouw 7 of meneer 7 juli 1958. Dankjewel voor jouw vertrouwen hier bij Radio SKS. En het volgende nummer die ga ik afdraaien hier bij Radio SKS voor niemand minder dan Shirley Persu. Shirley G, een goeiemorgen, welkom. रज के रुलाया रज के हंसाया मैंने दिल खो के इश्क कमाया मांगा जो उसने एक सितारा हमने ज़मीं पे चांद बुलाया जो आँखों से वो जो आँखों से एक पल ना ओझल हुए वो जो आँखों से एक पल ना ओझल हुए लापता हो गए देखते देखते सोचती हूँ कि वो कितने मासूम थे सोचती हूँ कि वो कितने मासूम थे क्या से क्या हो गए देखते देखते सोचती हूँ कि वो कितने मासूम थे सोचती हूँ कि वो कितने मासूम थे क्या से क्या हो गए देखते देखते वो जो कहते थे बिछड़ेंगे ना हम कभी वो जो कहते थे बिछड़ेंगे ना हम कभी अलविदा हो गए देखते देखते सोचती हूँ एक मैं एक वो और शाम एक
रोशन थे तब आसमां में कई यारियों का वो दरिया उतर भी गया और हाथों में बस रेत ही रह गई। कोई पूछे कि हाय, कोई पूछे कि हमसे खता क्या हुई, कोई पूछे कि हमसे खता क्या हुई, क्यों खफा हो गए देखते देखते। आते जाते थे जो सांस बनके कभी, आते जाते थे जो सांस बनके कभी, वो हवा हो गए देखते देखते। सोचती हूँ कि वो कितने मासूम थे, सोचती हूँ कि वो कितने मासूम थे, क्या से क्या हो गए देखते देखते। वो जो कहते थे बिछड़ेंगे ना हम कभी, वो जो कहते थे बिछड़ेंगे ना हम कभी, अलविदा हो गए देखते देखते। सोचती हूँ सोचती हूँ मैं देखते देखते हुए, jawel, अलविदा हो गई देखते देखते हुए। jawel, दोस्तों भाई बहनों, खास करके प्रोग्राम में पेश किया है ये प्यार भरा नगमा यानी कि शिरली परसू के वास्ते। और अगला दोस्तों भाई बहनों प्रोग्राम में आया है de nummer logische berekening van jawel, van meneer of mevrouw 19 november 1961. Ik heet u van harte welkom en ook bedankt voor het vertrouwen in mij om jouw persoonlijke dingen op te zoeken. Dankjewel. तो मैं कहना चाहता हूं कि इस तरह से meneer mevrouw 19 november 1961. Je intuïties, jawel. Ontdek de ware zin achter het bestaan. Streef niet naar aandacht, maar naar inspiratie. Door echte zijn ligt geestelijk inzicht vooral op je te wachten. Dit kan zowel in rust, vrede als in verwarring en verbijstering. Je kunt gaan waar je wilt door je inventiviteit wordt je kansen geboden op zowel menselijk als spirituele vlak. Jawel. Wat betreft jouw natuurlijke levensfiguur, word bewust van je innerlijke kracht en gebruik deze in het materiële wereld. Besef dat je de materieel en de spirituele wereld in feite één zijn. Organiseer en delegeer je zaken goed. Als je effentie en je wijsheid, jawel, te werk gaat, zul je succes behalen. Verder wordt verteld van maak keuzes die goed voor jou voelen. Ze ziet oplossingen, communiceer dit ook. Wees niet verlegen. Doen wat je wil is niet altijd doen wat je leuk vindt. Jawel, je staat in het middelpunt. En jawel, ontdek de waarde van vriendschap, schoonheid en vrolijkheid. Waak over gepieker en angstgevoelens. Heb je die angstgevoelens? Wees gelukkig en ontwikkel de creativiteit en de talent die het leven je gegeven heeft. Vervolmaakt het gevoel voor humor en het gaven van het woord zonder jezelf op de achtergrond te zetten. Jawel. Ik moet je vertellen van, je zeg maar onzelfzuchtig. Zet je onzelfzuchtig in voor zeg maar medemens en ontwikkel jezelf in mededogen, geduld en tact ten aanzien van mensen. Streef naar kennis en wijs, zodat je deze kunt delen. Je voelt andere filosoof aan en kunt goed raad geven. Zorg ook goed voor jezelf. Jawel, en door voldoende rust en ruimte te nemen. Bevrijd jezelf van oordelen en veroordelen door te zijn. Veroordelen te zijn zoals je wilt dat anderen zouden zijn. Respect verwerf je door dienstbare opstellingen. Jawel. Ik moet je vertellen, jawel, als je niet in balans bent, kun je overgevoelig, onverzettelijk en onbreekbaar zijn en soms de impuls. Je kunt
zwaarmoedig raken als je jouw grote idealen niet kunt verwezenlijken in jouw leven. Als je creatieve inertie niet goed kan stromen, kun je last krijgen van fysieke klachten als hernia, ortitis, keelklachten. Zelfvertrouwen ontwikkelingen is vaak nodig om helemaal in jouw kracht te gaan staan en je creatieve inertie te laten stromen. Jawel, evenwicht vindt tussen het materieel, fysieke leven en het spirituele, jawel. En bezielende leven is voor jou belangrijk om je echt gelukkig te kunnen voelen. Jawel, dus ik denk jouw spirituele leven, jawel, die moet je toch op gang zetten, moet ik je vertellen. Want daar wordt wel veel over gesproken. En jawel, het spirituele wereld is wel erg belangrijk voor jou, meneer of mevrouw 19 november 1961. Dank je wel voor jouw vertrouwen hier in mij natuurlijk, jawel. तो दोस्तों भाई बहनों अगला नगमा जो प्रोग्राम में लाने जा रहा हूँ वह खास करके Josephine Jadunaat के वास्ते. Josephine, ook een hele goede morgen. Welkom en just enjoy.
Ja, bij de sob hebben je piar beran maar istasje programma je pees kretem. Jawel, der se hua bas hua tona. Jawel. Jadi ki Josephine Jadunat के वास्ते प्रोग्राम में लाया है. जब दोस्तों भाई बहनों अभी आपके मध्य में कुछ और बातें पेश करते हैं, बस सुनते ही रहना. Ja, bij de Sobheimen, nogmaals van harte welkom. Jawel, sorry voor het onderbreken van de... होता रहता है कि कभी कभी कुछ आ जाता है तारवार तो बातचीत करना चाहिए ना, तो इस तरह से दोस्तों भाई बहनों इसी तरह से प्रोग्राम में शामिल हुआ है भैया जाने की जो कहते हैं या बहना है 22 maart 1957. Klopt dat wel? Jawel, 22 maart 1957. Mera pyar bhara namaskar. Welkom en ik wil je ook bedanken voor het vertrouwen nemen hierin. Ja, wel, je levensopdracht zou ik zeggen, jawel, en je karakter. Als je niet in balans bent, kun je overgevoelig, onverzettelijk en onberekenbaar zijn en soms te impulsief. Je kunt ontmoedigd raken als je jouw grote idealen niet kunt verwezenlijken in jouw leven. Als jij creatief inertie niet goed kan stromen, kun je last krijgen van fysieke klachten als hernia, artritis en keelklachten. Zelfvertrouwen ontwikkelen is vaak nodig om helemaal in jouw kracht te gaan, jawel, en je creatieve inertie te laten stromen. Evenwicht vindt tussen het materieel, fysiek leven en het spirituele, bezielde leven is voor jou belangrijk om je echt gelukkig te kunnen voelen. Spiritueel en bezielend is heel belangrijk. Wat betreft jouw levensfase met jouw karakter, jawel, als je niet in balans bent zoals ik u dat vertelde, jawel, heb je vaak te maken met pessimisme en minderwaardigheidscomplex. Kan dat kloppen? Dan maak je het werk soms niet af en kan je zelfzuchtig worden. Je mag leren eerlijk in de omgang met anderen te zijn, samen te werken en je niet te veel vast te houden aan je uitgesproken mening. Door je neiging, jawel, hard aan het werk of het te veel inhouden van jouw emoties kan je ziek worden, jawel, en oververmoeid raken. Dat weten we allemaal, door zo wij benoemen. Dat is als je, zeg maar, je emotie inkropt, jawel. Daardoor kan je gewoon, je hoeft niet een ziener te zijn of iemand die heel, zeg maar, veel gestudeerd heeft om dat te weten. Maar als je emoties opkropt, kan je heel ziek van worden. Jawel, dus dat telt ook voor mijn 22 maart 1967. Jawel, wat ik u zal vertellen, jawel, maak keuzes die goed voor jou voelen. Je ziet oplossingen, communiceert dit ook. Wees niet verlegen. Doen wat je wil is niet altijd doen wat je leuk vindt. Jawel. En verder, wat betreft voor deze maand, zou ik zeggen van, ga je eigen weg en wees reactief, niet proactief. De dingen komen naar je toe, neem tijd voor jezelf om te denken, te filosoferen en in het natuur te zijn. Dit is de voorbereidende fase, rust lekker uit. En ik zou zeggen van afronden en ontspanning
is ook belangrijk voor jou. Dank u wel voor jouw zeg maar vertrouwen hier bij Radio SKS. Jawel, 22/3/1957. Ik dank u vriendelijk. या दोस्तों भाई बहनों तो आइए अगला नगमा जो प्रोग्राम में पेश करने जा रहा हूँ वह है जाने की Lailun Nisaruyen के वास्ते. Lailun, ook een hele goede morgen. Welkom to Radio SKS. Ik zou zeggen van geniet ervan. Good morning. चांद है तू दिल जला सा मैं अंधेरा एक दूजे के लिए है नींद मेरी ख्वाब तेरा तू घटा है फुहार की मैं घड़ी इंतजार की अपना मिलना लिखा इसी बरस है ना जो मेरी मंजिलों को जाती है तेरे नाम की कोई सड़क है ना जो मेरे दिल को दिल बनाती है तेरे नाम की कोई धड़क है ना जुड़ सके बीच में कई तड़प है जो मेरी मंजिलों को जाती है तेरे नाम की कोई सड़क है जो मेरे दिल को दिल बनाती है तेरे नाम की कोई धड़क है या वे दोस्तों भाई बहनों प्रोग्राम में लाया है ये प्यार भरा नगमा खास करके दोस्तों भाई बहनों Lailun Nisaruyen के वास्ते on Radio SKS, your choice, your station. Jawel, doस्तों भाई बहनों, ik zou zeggen nogmaals van hartelijk dank voor jullie
vertrouwen hier in mij om voor u dat uit te zoeken. Jawel, volgende week nemen we natuurlijk wat andere erbij. Maar nu ga ik het volgende nummer afdraaien hier bij Radio SKS. En dat is aangevraagd door Chandra Mahabir. 100 साल पहले मुझे तुमसे प्यार था, आज भी है और कल भी रहेगा. भाई वाह, क्या बात हुआ. साल पहले मुझे तुमसे प्यार था, मुझे तुमसे प्यार था, आज भी है और कल भी रहेगा. 100 साल पहले मुझे तुमसे प्यार था, मुझे तुमसे प्यार था, आज भी है और कल भी रहेगा. करो मेरी जान निकल जाती है, तुम हंसती रहती हो तो एक बिजली सी चमक जाती है. तुम रूठा ना करो मेरी जान निकल जाती है, तुम हंसती रहती हो तो एक बिजली सी चमक जाती है. मुझे जीते जी ओ दिल भर तेरा इंतजार था, तेरा इंतजार था, आज भी है और कल भी रहेगा. सदियों से तुझसे मिलने जिया बेकरार था, जिया बेकरार था, आज भी है और कल भी रहेगा. पहले मुझे तुमसे प्यार था, मुझे तुमसे प्यार था, आज भी है और कल भी रहेगा. इन प्यार की राहों में कहो तो अब खुद को मिटा दूं मैं, और चांदी से कदमों में धड़कते दिल को बिछा दूं मैं. इन प्यार की राहों में कहो तो अब खुद को मिटा दूं मैं, और चांदी से कदमों में धड़कते दिल को बिछा दूं मैं. तुझे मेरे जीवन पर सदा इख्तियार था, सदा इख्तियार था, आज भी है और कल भी रहेगा. 100 साल पहले मुझे तुमसे प्यार था, मुझे तुमसे प्यार. 100 साल पहले मुझे तुमसे प्यार था, आज भी है और कल भी रहेगा. वेरी लवली सॉन्ग प्रोग्राम में पेश करे थे यानी कि चंद्रा महावीर. साथ ही साथ में प्रोग्राम में चित्रा गणपत को स्वागत करना चाहता हूं, और देखा जाए तो प्रोग्राम में भी शामिल हुआ है दोस्तों भाई बहनों रामबली Mina, ook een hele goede morgen, welkom
and just enjoy the morning show on Radio SKS. जवाल दोस्तों भाई बहनों 7 मिनट बाकी है दोस्तों भाई बहनों. देखा जाए कि 11 बजने में और अगला फरमाइश जो प्रोग्राम में आ रहा है मिस कौशल हेमाई प्रोग्राम में पेश करते हैं. तो सुनते दोस्तों भाई बहनों कौशल हेमाई का मनपसंद ऑन रेडियो एसकेएस. योर चॉइस योर स्टेशन. कोई तो बस गया है दोस्तों भाई बहनों. या कौशल हेमाई कहते हैं कि मेरी आंखों में बस गया कोई रे. या भाई मेरी आंखों में बस गया कोई रे मैं क्या करूं. या कौशल हेमाई क्या करेंगे जब कोई आंखों में बस जाते हैं ना तो आंख को मूंद लेते हैं कि वो आंख से दिल में बैठ जाए. आंखों में बसते हैं और दिल में रहते हैं, ऐसे बात है. दोस्तों भाई बहनों चलते रिक्लाम और न्यूज की ओर. उसके बाद में यूं ही हमारा तुम्हारा साथ चलते रहेंगे. Met natuurlijk resting bitch face. Continu horen, dus wij hebben over de topic van vandaag, jawel, heeft veel te maken met dames. Dus dames, ik zou zeggen van wees erbij, zometeen na de klok van 11 uur. SKS is een dienstverlenend radiostation voor de samenleving in Nederland en ver daarbuiten.